Frieske boeren binnen Joert op Nij manmachtig met trekkersonderwijs om te protesteren in de nieuwe stikstofregels. Van de morgen wienen ze bij het RIVM in Bilthoven en daarna rieden ze terug naar Den Haag. De protestdag is georganiseerd door Farmers Defence Force. In Den Haag is verslagjouwer Gerrit de Boer. Ja Gerrit, het is intussen alweer de derde protestdag van de boeren in 2 weken tijd. Wat wie Joert de reden van dit protest? Ja, de reden bloot eigenlijk een beetje hetzelfde. Het is opgegaan een paar weken geleden met uitspraken van Seert de Groot van D66. Die zei dat de veehouderij halveren moet. Daarna is natuurlijk toch de machine rolling gang, de politieke machine rolling gang. En wordt er, naar advies van de commissie Remkes, die het van minister Schouten onder het werk is, wordt er aangestuurd op een inkrimping van de sector. Wolles weer vrijwillig, maar daar binnen boeren lang en lang net gerust op. Zij zeggen, er moet eerst meten worden, er moet beter meten worden. Hoeveel stikstof er nou elk deel komt in natuurgebieden en hoeveel er daarvan bij de boerenwijk komt. Eerst dat meten, dan beleid ontwikkelen. En dat houdt die boeren allemachtig bezig, want hier achter mij staan ze maar duizenden naar de manifestatie te zien. En ze binnen zich manmachtig deze kant op kwam en dat begon juist al heel betijd. Justerjong zetten de eerste boeren af op de veerboot voor haar reis naar Bilthoven en Den Haag. Nachts samel je Frieske boeren haar om 4 uur op dit parkeerplak. Ik werd wakker van de kerkbellen van we deden al een getoeter, maar dit is voor een goede zaak. In de Rin van de Moon rint het op de sneldieken in Uusland weer volslijnvast. De opkomst liep het volle grutter te wijzen als het vorige landelijke protest op 1 oktober. Naast het serieuze boodschap van de boeren is er ook te verwillen. Deze keet moet de boeren informeren en vermijden. De boeren sturen alles wat je bad streekjocht uit op internet. De eerste tussenstop voor deze boeren is Bilthoven. Daar willen de boeren protesteren tegen het Rijksinstituut voor Volksgezondheid en Milieu, het RIVM. Ze wantrouwen de metingen van het RIVM van de stikstof die het vrijkomt. Die dogen van je meter en we hebben zien laten dat we er net mee eens zijn. Op een nij willen boeren ook in Friesland een loert jaren litten. Dat doen ze door de hele provincie heen, zoals hier, vlakbij de vleerbasis Ljouwert. Intussen houdt de directeur van het RIVM een tastspraak in Bilthoven. En het boodschap van het RIVM is duidelijk: de stikstofmetingen binnen wol in water. Ook volgens internationale standaarden zijn de stikstofberekeningen die wij doen van hoge kwaliteit. Daarna vertrekken de boeren in grote file naar Den Haag. Wilt ze al weten dat ze daar net protesteren mee op het Malieveld en vrachtwijn van het leger gewoon takkongsdieken blokkeren in de Hoofdstad. Ja Gerrit, we zien de reis onder mij het RIVM in Bilthoven. Nou is er in het vaarbod waskogen voor ongeregeldheden. Hoe is het protest nou eens verroen? Nou ja, als juist naar de enorme massaliteit van deze betoging, want die is toch echt wel grutter, in ieder geval qua opkomst dan de vorige keer. En de hoeveelheid trekkers die het op het diekwest is, dan zie je van het is relatief rustig vooran. Er is natuurlijk wel eens een heel iets opstootje west en de politie had wees maar machtig aanwezig. Zet ik bepaalde stritten hier aan. De boeren ben ik naar het Malieveld gegaan, waar ze eigenlijk maar de trekkers net heen mochten. Dat had de politie uiteindelijk tastien, maar daarna is het toch relatief rustig vooran. Ik ga nog even met de politie praat en die binnen ik wil tevreden als je vanzelf van de enorme verkeerschaos die zij wil constateren in Den Haag, want die is er. Ja, opnieuw dus een soort mensen daar een duidelijk signaal. Hoe reageert de politiek Den Haag hierop? Nou, de grote kopsteken eigenlijk die het beleid meidje ben je van de Midjanet West, waar je tastspraken van uit de boerenvrouw, ziet van Kijpenma Wierder, die namens het front van de boeren hier praten. We hebben een aantal boeren zelf zien, een van de SGP, we hebben Thierry Baudetje zien en Wilders. En die zeggen al jaar, bij jou is stiep aan de boeren. Dit beleid maar van tafel, het mat oors. Maar zij een netsboer, wij leeuwen die politici net meer, want ze zeggen van alles, ze matten nou eerst maar eens wat dwaan. Minister Schouten en dus echt de meest nitrogenen, die ben je Joert net West. Ja, en de politiek had Joert natuurlijk wel duidelijk oproepen om het rustig te dwaan. Nou, dat liep het aan nota te slagje. Ja, we zijn het al, het derde protest in kwartier. De vraag is dus, hoe gaat het nou verder?
Ja, dat is natuurlijk wel de grote vraag. Het is heel duidelijk dat de boeren willen dat er echt wat gebeurt. Ze zeggen, wij blowen hier nou. Wij blowen misschien wel een paar dagen als het nodig is. Maar hoe ze dat nog voor hen zorgen is net helemaal duidelijk. Wel is heel duidelijk dat ze willen dat er echt eerst meten wordt hoe het nou zit. Dan vervolgens dat er beleid komt. En dat de krimpmaatregelen voor zover dat die er nou aankomen, dat die allereerst van tafel gaan. Nou ja, we moeten echt afwachten wat de politiek ermee doet. De politiek pikt het signaal wel op, dat is duidelijk. Maar hoe hem dat vertaalt in beleid, maar we afwachten. Zij verslagjouwer Gerrit de Boer daar in Den Haag, tegen Tank. Ja, en ontsaf hier dus Den Haag. Ik ljouw het streamde joet op een ei vol trekkers en dat zwaar gevaar een soort oerlijst. De boeren kwamen op het spoeddebat al in het provinciehuis. Deputaire Johannes Kramer had hem de verantwoordje voor het veromdraaien van de stikstofmaatregels van de provincie. Onder druk van het grote boerenprotest van Vreed. Verslagjouwer Andries Bakker is bij het debat dat er nog gaande is. Ja, Andries, wat is de laatste stand van zaken? De laatste stand van zaken is dat deputaire Johannes Kramer antwoord jouwt op de vragen van alle politieke partijen. Dat doet ik onder het zorg van de boeren. Want de boeren die ben je dus massaal op aankomen, die kregen een plakje in de commissiecel, enkele honderden. Ik nog een tientallen in de hal, zodat de politie op een gegeven moment zeggen mocht van jongens, blijf alsjeblieft op een straat te staan, want oors kwam er net meer bij. Dus dat jouwt aan dat er een heel soort boeren belangstelling hebben hoe Johannes Kramer hier uitredt. Want het verhaal is bekend. Oude Manje heeft er een handtekening zetten bij het interprovinciaal oerlis oer maatregels in die stikstof. Daar winnen de boeren net wees mooi, die hebben vreedje west te protesteren en toen had Johannes Kramer zijn handtekening weer inlutsen. Nou, de partijen en maar de PVV en in die zin er Forum voor Democratie voorop, die hebben gezegd wij willen een spoeddebat, want we willen weten waarom doet hij dat? Want als je één keer een handtekening zet, dan kan je hem net meer weer omloeken. Ja, het debat is al de hele middag dus ondergong. Wat is de teneur? De teneur is eigenlijk dat de collegepartijen Kramer stiepje. En daarmee wie de angel al vrij gauw uit het debat waai. CDA, Partij van de Arbeid, VVD en FNP binnen dat. Zij zeiden van nou eigenlijk is het ik moedig van Kramer dat hij op een gegeven moment zei ik krijg mijn eigen beleid net meer uitlijn. Ik loek die handtekeningen waarom. We moeten hier meer ingreven naar Sjen. Nou ja, die collegepartijen hadden meerderheid. Dus daarmee wie al vrij gauw duidelijk dat de positie van Kramer in elk geval net in discussie stier. Ja, en dan weer er een moosje van treurnis vanuit de oppositie. Vinden zij dat Kramer opstappen moet? Nou, die motie van treurnis, dat zei het eigenlijk al een beetje. Dat is een motie die wordt zo neemt omdat ze wel weten dat hij geen meerderheid krijgt. Want dan zie je wel een motie van wantrouwen in. Het is, ik zat erin van Sander van de Partij voor de Dieren. Zei een van de twee inzieners, de oren weer de PVV. Ze zei van de geloofwaardigheid van deputaire Johannes Kramer is op het spul komen te stingen. Graansma hier het nog beskamsem. Maar die geloofwaardigheid is net zodanig dat hij opstappen moet. Want dit dossier is gewoon heel erg lastig. En dat er weer een orde komt, dat lost niks op. Dus vandaar dat ze zijn, we symbolisch die motie van treurnis in, zodat Kramer toch weet, hij heeft het net goed oppakt. Nee, dan hoe de haatpersoon zelfs, hoe reageert Kramer hier eens alweer op? Schuldbewust, maar we wel zeggen. Ik heb het net goed in, Saiter. Maar de geest wie uit de fles maar de boeren. Op een gegeven moment bezocht ik Vreed het beleid wat ik manje ondertekende hier uit te lezen, maar dat slag me net. En toen moest ik eigenlijk wel Tajaan, ik hier jeder met de boeren lezen matten en pas dan die handtekening zetten. In steeds van eerst die handtekening zetten en dan nog eens een keer met de boeren om tafel. Kramer zei het liep wel eens wel. Dit mag net zijn dat de boeren gelijk kregen, hè? Want de boeren hebben net gelijk kregen in zijn eigen. Hij had alleen nog wat meer tijd gekocht om tot een definitieve oplossing te komen. Want zei hij, de boeren moet ik wel echt leiden onder de maatregels van die stikstof. Ja, Andries Doos is weer naar binnen, naar het debat dat dus nog in is. Hast een idee hoe het oor in de zilde, hè? Nou, op dit moment is Kramer dus nog dwaande. Dat is hartstikke. Daarna is er weer een schorsing. Dan krijgen alle wetvierders van de politieke partijen op een de romte om weer Kramer te bevredigen. Dan zullen er misschien ook nog partijen wijzen die zeggen, er moet wat gebeuren. VVD wil bijgelijks een motie initiëren. Dat is een uitstel waarin zij zeggen die normering moet omheen, zodat boeren meer stikstof tijdelijk even uitsturen te maaien, zodat er ook weer tijd kocht wordt. Nou, Sjen had dat het helpt. Dan moet Kramer op een nij ontwurt en dan zal blijken dan in de stemming wat het al helpt en wat net. Maar dat Kramer opstappen moet, werd in het begin wel vooral de oppositie op ontruinen. Safie komt het dus net.